Hallo, goedemorgen. Ja, weer een nieuwe dag. Ik ga het toren even uitlaten. En, ik heb de drone bij me. Kleine dan. En die wou ik zo eens eventjes achter mij aan laten gaan. Zodat jullie ook een beetje kunnen zien hoe die route hier is. Hoe ik hier wegloop van de grond af. Dus...
Ja, de drone is leeg, maar ik denk dat het ook wel lang genoeg is. Ik denk dat ik hier een apart vlogje van maak. Anders wordt het zo lang. Maar gewoon dat jullie een indruk hebben van hoe je hier kan wandelen. Wat hier wat bij ons huisje in de buurt is. Klein stukje lopen. Dit is echt een vakantiedorpje. Dus geen park of zo, maar echt allemaal mensen die vakantiehuisjes hebben. En hier zijn geen voorzieningen verder. Hè? Iedereen is off-grid en zorgt voor zijn eigen water, gas, stroom, noem maar op. Internet misschien. Dus ja, ik vond het wel grappig hoe dat hier... en ze zijn hier ook niet bang om dat er iets gestolen wordt. Want er staan gewoon sneeuwscooters, quads en noem maar op, staan er gewoon buiten. En dat is heel fijn dat dat gewoon kan. Zo zou het overal moeten kunnen. Nou ja. Maar in ieder geval, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende vlog. Doei doei.